Wij wonen in Hamont. Wij zijn eigenlijk een heel actief gezin die niet graag of niet vaak thuis is als het vakantie is. We genieten er eigenlijk van om dicht bij huis vertier te vinden. Is het geen mooi weer, dan kunnen we gaan zwemmen. Is het mooi weer, dan kunnen we buiten in die bosrijke omgeving wandelen. Ja, het is gewoon geweldig. Je kunt gewoon een voormiddag gaan zwemmen in de Vossenmeren. We zijn in de wildwaterbaan geweest en in een superleuke glijbaan. Er waren ook 2 hele mooie papegaaien. Ja, Janneke en Coco. Nu springen we vaker in de mobiloom. We hoeven ook weer niet ver te rijden. We stoppen aan een bos, we maken wandelingen of springen op de fiets. Vinden we ook keileuk. Eigenlijk in Limburg alles wat je als gezin nodig hebt. Je hoeft niet ver te gaan. We hebben nooit een excuus eigenlijk voor thuis te blijven en het is gewoon geweldig hier in Limburg.